Wij zijn van het KNRM-station Lauwersoog. En wij hebben een vrouwelijke opstapper en die gaat vandaag trouwen. Juist. Dus wij hebben met z'n allen besloten, we moeten toch wat leuks voor haar doen. Dus wij hebben onze reddingboot op het trailer gezet. En ik krijg zo meteen een belletje van Hort Paas, zeg maar. En dan gaan wij met z'n allen naar het gemeentehuis. En ze weet van niks. Oké. We hebben het trapje metgenomen, dus we heuvelen ze in de boot. En dan gaan we dan naar de kerk. Oké. Nou, dan mag je maar die boot maar in, denk ik net. Ja, zo, nou, we moeten eerst bellen, hè. Oké. De CME misschien wel. Grapje. Dat was een grapje van de jongens. Dat is wel gemeen. Ze hadden wel al in die man, hè? En daar staan ze, hè? Ze durven zelf niet. We hebben het even overnemen. Dus we zien wel hoe het loopt direct. Maar dat ik bij Lauwersoog in het wetter vallen, maar het is een man niet eruit halen, dit zootje? Dat ongeregeld, dat moet je er dan uithalen, ja. Maar dat ben ze een stuk serieuzer, hoor. Dus nou. Ze zijn nou ook wat zenuwachtig, hè? Nou. Ja, is het? Ja. Ik heb het hier meteen. Nee, je ziet het wel, we hebben een mooi zootje bij elkaar. Even op een kant straks. Hoi! Sturen! Zo, jij bent er! Surprise! Ik heb niet mee! Ze zijn bij de reddingsdienst, die man, ik heb wel wat hebben toch? Oké jongens, we zijn compleet. Ja, hoe zit er de dakken? Ja! Nee! Ja, wat vind je ervan? Ja, geweldig. Leuke verrassing. Ik nooit verwacht. Gezellige ploeg dus. Ja, een hele gezellige ploeg. Ja, ik ben een beetje eigenlijk al in mijn man. Hè? Ik ben met deze getrouwd, maar... Ja, dat is eigenlijk. Met wie? Met wie was je getrouwd? En even een zoek! Elke vrije minuut gaat er op het moment inzetten. Echt weer? Ja, echt weer. Ja, daarom heb ik het hier ik aan huis, want ik bedoel, dat rent makkelijk heen en weer. En ben er meestal niet even onverwacht langskomen van hey, ik kan wel even achter de naaimachine of jou maar even wat strikwerk. Dan kan het je direct gebeuren. Dus fulltime aan de slag. Ja, lekker no? Lekker? Ja, dat is... Als je als een schilder een schilderij maakt, dan heb ik een bepaald plaatsje in de hallen. En dan wilde dat ik eigenlijk zo grauw mogelijk kleren maakte. En zo is dit ik. Alleen nog, dit is geen schilder in mijn pen en penseel, maar mijn stoffen en mijn kleuren. Je bent fanatiek. Ja, hartstikke fanatiek, joh. Dus de twee broer je er. Nou, is het erg? Nee, Je mag wel eerlijk wezen, hè? nee, maar ze vreet van haarzelf wel een boel en ik kom alleen wat mee past. Oké. Ja. Nou ja, maar die vrijheid moet er toch ik wezen. Dus ik ben wel verantwoordelijk. En dat viel ik zo. En nou ja, goed, je kan de latte heug lezen en je kan zeggen van nou, we doen maar wat. Nou, wij hebben de latte heug. Ja. Dat een beestje. Dus de knallen. Ja, natuurlijk. Ja, Zo, net mijn neus lezen. nee, daarom. En Sjoukje is nou even naar de keuken. Maar hoe is hij nou als baas? Heel best. Een hele leuke baas. Ons win weer ik net. Je mag wel eerlijk wezen. Ja, ben we.
Ik vind dat hier heel leuk. Oké. Het is gewoon een hele vriendenclub die je zit. Wermbroek. Maar als het straks het Ieperlospeel is, dan kun je op vakantie? Nou, sjoch, er is een tuin die nog heel erg verwaarloosd wordt. De tritjes liggen bij mij in bed. Nee, dan komt er even een zwart gat en dan pakken we het leven weer op. Zetten het als ik altijd in giet en gewoon verder gaan. Maar toch een zwart gat. Ja, wel even een zwart gat. Ja, maar dat hindert niks. Dat is ook heel goed. Want dan kan je weer nieuwe energie voor iets anders opzoeken.